Isa. Hallo is een beetje rof. Dat is wel, ja. Ja, het is een mooi bushnek. Lekker groen. Chucky, wanneer nog fokken met die ding speel? Ik speel niet met Tommy. Hij dan sprang dan. Ik zei, oh, bushnek is een beetje rof. Oké, je ziet als er nog weer. Onderrij couch nu. Is dat toe jou? Ja, onderrij dan. Laat ons zo. Dat was 4. Ja, man, kan je niet nooit praten met fok. Je ziet dat ik heb een bobe hier. Je kan dit ook wees. Sorry, couch, Chucky. Stoot hem. En de lady wat die schoenen zo verkocht. Is daar een playground daar? Oh. Ja, zeker. Ja, zie. Dat ik kom door, die zo naar de bank. Kerry, kom prachtig via uit. Kom dit zijn. Back up. Je kan nader gewoon. Je kan gewoon die couch moest letterlijk niet zien. Wat is dit? Nee. Zak is goed. Aha. Nog een dan. Heel berouw. Ja. Kan dat zijn? Collega, en dan cellen size. Ja. Dat is wel, ja. Ja, dat is goed. Dat is pretty clear. Kijk aan. Daar is een. Hoe sprang die dengan uit, joh?